Carlien Dirks van de Heuvel. Vandaag werd bekend dat de Euro Hockey League niet alleen voor mannen, maar vanaf volgend jaar ook voor vrouwen. Wat is jouw eerste reactie erop? Nou, wel leuk denk ik. Want ik denk dat wij er als vrouwen een beetje jaloers op zijn met die EHL. De Europa Cup is leuk om te spelen, maar volgens mij als je aan Den Bosch en aan Amsterdam vraagt, dan zijn ze er wel een beetje klaar mee om wel respect te houden voor de andere teams. Maar ik denk dat het goed is dat ze op dit niveau iets nieuws gaan bedenken. Ja. Is het ook eigenlijk al jaren zo dat je denkt van Euro Hockey League voor mannen? Dat je denkt van waarom is die er eigenlijk al niet veel langer al voor, ook, voor vrouwen? Ja, misschien wel. Aan de andere kant is het niveau bij de vrouwen denk ik toch minder internationaal. Hè? Bij de mannen zie je toch de Belgische ploegen, de Duitse ploegen zijn goed. En die kunnen heel goed weerstand bieden aan de Nederlandse ploegen. En ik denk dat dat bij ons wat minder is. Dus ik ben benieuwd hoe ze dat gaan doen. Ja, ze doen inderdaad de helft van de ploegen van de mannen. Maar ze gaan wel bijvoorbeeld ook live uitzenden en heel veel camera's erop. Dus voor jullie een mooie motivatie om er natuurlijk volgend seizoen bij te zijn. Ja, zeker. Nou, dat is hartstikke leuk, want ik denk dat het die Europa Cup die is een beetje knullig ten opzichte van die van de mannen. Dus ik denk dat het wel terecht is dat wij ook een gave toernooi krijgen. Ja. Eén ding over vandaag. Was het lastig om na de wedstrijd tegen Laren om de knop om te zetten en dan zo'n goede wedstrijd tegen Pinoquet neer te zetten? Nee, helemaal niet eigenlijk. Nee, ik vond dat we vorige week tegen Laren ook goed hebben gespeeld. We hebben alleen geen goal gemaakt, maar genoeg kansen gehad. En ik denk heel dominant veldspel laten zien. En dat hebben we vandaag weer gedaan, alleen vandaag maak ik wel de kansen. Wat vind je van Pinoquet? Ze zijn promovendus, maar spelen bijna middenmoot. Ja, nee, ze doen het goed. Ik zei net ook al, sprak een vriendinnetje en die zei wel van ja, wat een beetje een off-day. Maar ik denk wel wat ze goed doen is gewoon tegen ons ook gewoon hoge press spelen. Weet je, ze weten dat ik denk dat ze ook wel weten dat wij beter zijn en dat het moeilijk is om tegen ons punten te pakken. Maar als zij zo spelen tegen de goede ploegen, dan ga je wel punten pakken tegen de middenmotors. En dat doen ze. Dus dat doen ze goed. Dankjewel, Lekker.